Zielster Marit Bouwmeester is wereldkampioen geworden. Voor de tweede keer pakte ze de titel in de laser radiaalklasse. Je hoort zo in Medemblik de laatste 2 races zield worden. Maar er weer net genoeg wien. Na lang wachtjen weer der de ontlading. Hoe is het, Marit? Oh, kom maar. Hoppa, ja. Als ik de eerste vraag stel, gaat Marit het bed erin. Dat is Roelof Bouwmeester, want ze roept al, we pakken Roel. Dat ik Roelof Bouwmeester het bed erin gaat. Dat is de coach vanzelfs. Ja, dat is dus... heel mooi hoor, dat is mooi te zeggen. Hey, super gefeliciteerd alle twee. In de riegen van die treien, welke is nou de mooiste? Van de treien wereldtitels? Ja. Ja, dit is echt wel een comeback, ja. Zo. En hoe wie je het dan? Oh, dit is echt hel. Dit is een beetje een herleving van de Olympische Spelen. Dat die die les al en nog maar wachten, hè? Ja, dat is zo frustrerend. Ik bedoel, ik word er gewoon van vechten wist hoor. Tuurlijk, ik ben blij dat het nou los is, want mijn zachte winnen is altijd moeilijke races als het nou los is. Ja, makkelijker kan het net is maar dat wacht je die minuten niet zo lang zelfs. Nou, en dan zeg ik 2-0-1, 2-0-2. Tergend. Ja. Maar je weet constant, ja, als er win komt, kan soms het hier en dan moet je gewoon. Dus je moet gewoon elke minuut bezig. Ja, gewoon alert wezen. Ja, maar dit is wel extra mooi denk ik, omdat het nou ook mooi Roelof is, of net? Maar niet bedoel. Roelof, kom er een bij, jongen. Dit is ik die wereldtitel, heel eerlijk wezen. Nou, nee, dit is maar de wereldtitel. Maar het is wel heel lekker om zo te beginnen. Zo. Zo. Ja. Ik bedoel, ik dat even corrigeren? Ja, ik ben gewoon echt een team. Sorry, ik zie het net, want ik zit nog te shaken. Oh, mijn been. Ik dacht, ja, bizar. We willen zo graag wereldkampioen worden. In eigen land is het ook bewezen dat je die Olympische titel waardig binnen. En dan had je de hele voorseizoen les van een rugblessure in achterstand. En dan de eerste dag begon ik net zo goed. Ja, en als je dan zou terugkomen, is het echt een team effort. Roelof, ja. Dit is echt niet een wereldtitel, hè? Nou, ik hoop dat ik hier kan bijdragen van leven. Ja, maar ja, nee, dit viel wel echt heel lekker. Dit is echt heel lekker. Het viel echt alsof we dit machine 12 fliks hadden deze week. Dat is wel cool. Je mag er ook geniet ervan. Thanks. Topper. Precies. Lekker.